schuurke, wat we dan rechts zien, door zou je zich een ministerschuur haalde. Hebben we vernomen. Nou ja, het staat gewoon op de gevel. Maar zou je het een... Oh, wacht. JCV, Jeugdcarnavalsvereniging. Eigenlijk hebben we een sliepselverbod in Ongerweg, maar ja, voor een minister maken we natuurlijk wel hier een uitzondering. Ik douw gewoon op allebei de bellen. Het is wel een rare plek voor een kattenbak, vind je ook niet? Oeh, hakjes. Dag mevrouw. Oh. Fijn, hebben we te zorgelijk trok. Ja. Goedemorgen. Gerda Reinders. Mevrouw Reinders, of moet Ja. ik Gerda zeggen? Mogen ze ook Gerda Oh. zeggen? Ik heb me laten vertellen, Ja. het gerucht giet, hier in het dorp, dat hij in de minister zou wonen. Geweest, vorig jaar. Vorig jaar. Vorig jaar, ja. Oh. Is er minister Is geweest. ze afgetrooien wegens Ja, een schandaal of zo? Hè? Nee, vorige week. Vorige week hebben ze afgetrooid. Dus ze is helemaal minister af. Minister af, ja. En waar was ze minister van? Die van de Foekenpot, van Bergen ter Vliet. En wat, Kleine carnavalsvereniging. voor jeugd of wat? Voor de jeugd, ja. Ja. En wie had de minister in het echte Zap. leven? Oh, dus hij had Zap. Ja, ja. Ja, want ik dacht misschien van dat hij als hobby dat hij liefst op de bank zit en Ook dat, Ook dat? Ook dat, hè. ja. Wie al is er? Wacht even. Ik ga even denken. Weer de hart, ja? 13. Ja. Oké. En wat ziet je van Zap? Ik ben de oma. Oh, je ziet de oma van Ja, Zap. Nee, ja. omdat je toch even moest nadenken Ja. van wie al is er nog Ja, ja, mogelijk. maar ja, van Geppersfeer, hè. Dus af en toe... 4 kleinzoons. Nee, niet. Eind van 16, einde van 13 en een tweeling van 12. Oké. Maar het zien niet allemaal jongens. Nee, jongens en meisjes. Oudste meisje en dan een jong. En dat van de tweelingen ook een jongen en een meisje. Dat is goed. Wat gaat dat koffie? Ja, Gerda, gezellig. ja. Ja, mogen we dan even binnenkomen? Ja, kom. Ja? Want misschien hangt er ook nog wel ergens een foto van de minister. Kijk. Ach, leuk. Hij was er volgens mij helemaal niet blij mee, hè? Mijn dochter is helemaal carnavalsgek. En die zit ook in het bestuur. Maar we ook geen prins weer. De oudste is wel prinses geweest. Dat is prinses geweest. Oh, dan kan ze zeggen dat ze carnavalsminded is, of Ja, niet? ja, maar ja, mijn dochter is helemaal carnavals. En veel moeten met, hè. Dat moet. Dat moet met. Veel moeten met. Ja, leuk. Maar ik moet, hallo, er stond er op het bordje nou niet ZAAP? Oh ja, dat- ZEPP. Ja, maar dat kregen ze of ze hebben dat laten maken, want Alsnog. ja, niks is te gek, ja, natuurlijk. Dan is het de strook van Zap, want een beetje leger af is dat ook geweest. De man is ook Prins Carnaval geweest. Daar had ook een bordje op de... Dat had ook gebeurd, dat had ook gebeurd zo ophouden, want we gingen één keer nog op. Dus eigenlijk had de stroot hier 3 namen. Eigenlijk wel, ja, Ja. eigenlijk wel. Wat vond er ervan dat het voorbij was? Ja, is eigenlijk een beetje verlegen, maar wie het voorbij worden, houden ze toch wel allemaal moeilijk. Allemaal de kinderen. Altijd dat ze allemaal moeten aftreden, is het... en de prinses wordt helemaal de weg kwijt. Echt hoor. Och, dat vond ik al verschrikkelijk. Kind wordt helemaal, als ze al zacht aftreden, wordt het gans emotioneel van. Wat moest ze als minister eigenlijk doen? Is dat een soort van Dan moest ze- ceremoniemeester? Ja, dan moest ze op de prins letten, hè. Ah. En wat voor prins was het? Was Ja, het een rustige super. of een, Ja, of nee, een losse ging echt wel op helemaal moest los. letten? Dat ging helemaal los. Oh ja? Ja. Prins Dani ging helemaal los. Dani. Ja. En ook dat merk je, hij is rustiger. Hij is rustiger. Hij is rustiger. Het begint nu een beetje meer los te komen, maar vorig jaar waren eigenlijk het te verlegen. Mocht wel een beetje Hij is nou Ja, 13, hè? Ik denk dat de komende jaren dat tot voor aan de ketting moeten gaan ja, leggen. zie je net van die bloempjes die open gaan, hè? Ja. Hé, maar wat gaat er nou
de komende carnaval doen? Want hij was vorig jaar Er onder de zitten pannen. nu nog in de Rood van 11. 4 maanden wat ze er nog hebben. Want ja, de Christ, elke dorp, geen kinderen meer die dat willen gaan doen. Dat is triest. Echt niet? Nee. Daar hebben ze alle meuten. Nu hebben ze gelukkig meer bestuursleden gekregen. Die met willen doen voor het toch in stand te houden. Want De ja, jeugdcarnaval. ja, want het gaat allemaal ter ziele na. En Heeft dat ook wat te maken met de papa's en de mama's? ja, weet ik niet. Dat- Ik denk dat er nu geen verplichtingen meer willen hebben. Oh, zo. Gewoon, want ja, er moest toch geld dik met die kinderen met haar. En nu moet ik zeggen, nu hebben ze allemaal van die kansen, kleinetjes voor het dansen, van die dansmarietjes. Geweldig. Hebben ze ook een grote prinsengarde met dansmarietjes? Nee, Of alleen kleintjes? Allemaal kleintjes, want de grote carnaval dat is die al een paar jaar niet meer. Dat Echt is, waar? Ja, dat is afgelopen. Want in Veld hebben ze, dat is het laatste jaar, ook allemaal gedaan. Kregen gewoon gelumen die zich toch wel willen verenigden. In Veelt? Bij de Turkentempel? Ja. Oh wacht, dat hebben we gehad hè? Die hadden ook, ja klopt. Die Ja. hebben ook alleen maar de kinger. Ja. Ja, die hebben nooit een grote carnavalsvereniging gehad. Oké. Op Veld, Wallenberg. En ziet je echt van Berg? Ik ben van hier, ja. Weet je waarom ze dat de Foekenpot genoemd hebben? Geen idee. Dat zou ze mijn dochter moeten vragen. Wat is een Foekenpot ook alweer? En een foekenpot, ja, daar heeft er hem in de sap, in dat dienst staan, dat hebben ze speciaal voor hem gemaakt. Dat is een bus, zal ik zeggen. En daar zit een staaf in en dan moest ze dat maakt geluid. Oké. Dat is dan een foekenpot, maar vraag me niet voor wat dat wordt. Ze moesten dat voeken. Ja. Geen idee. Dan denk ik van, what the fuck? Zoeken we op. Ja. Hey, en dit is dus, hier woont de dochter. Ja. En het oma vaste dag dat ze in huis is. De dinsdag is van de oma en straks moet ik koken voor ze allemaal. Hè. Dus dan moet ik de kinderen weer ophalen en die van die andere dochter haal ik ook op. En dan kun je s'avonds weer het kind afhalen, want de ene moet voetballen, dus dat gaat niet. Gerda, waar komt het standbeeld van oma? Voor mij? Ja. Ik weet het niet. Ik weet niet of ik dat ooit krijg. Maar zien de kleinkindjes, zien ze dol op oma? Ja, soms dan niet denk ik met me gaan, want ik ben nogal streng. Hè. Oh ja? Ja, ik denk het wel, ja. Maar als tekeningen gemaakt worden en zo gaat het allemaal, dan krijgt ze oma toch, snap je? Oh, met een tekening. Met een tekening of een cadeautje of zo gaat. Je kunt ook zeggen, oma, Gerda, ik ben niet streng, ik ben consequent. Ja, soms ook niet te consequent, want ik heb één kleindochter. Dat is wel gewoon met de fiets, dat is een probleem, hè. Die van de tweeling van 12 zeker? Nee, die van woont 16? in Corby, die van 16. Dan Oh. moet die onder een schwal. Ja. En dan ja, die zich sowieso, want dan moet ik dat die andere gaan ophalen. Maar ja, s'morgens krijg je al een appje of een sms'je. Oma, kan ze me niet even brengen? Hè? Ja, want het gaat misschien wel regenen, oma. Ja, bij hem regent het iedere dag, hè. En hoeveel kilometer is dat er precies? Ja, tot onder aan de Rasberg, wie dat is dat? Ja, maar Berghaaf zal ze niet zo'n meute mee hebben. Nee, maar Berghof- druk, hè. Ja. Druk. Ziet je alleen? Of is er ook nog een Nee, mijn wederhelft? man is half jaar geleden gestorven. Een half jaar geleden? Ja. Ja, Dat- lang ziek werd hij. Of binnen 3 jaar krank geweest, maar de laatste 3 maanden in bed gelegen. En je hebt hem ook Gans verzorgd. gans verzorgd? Ja, Zo lang mogelijk toegehouden? ja, tot het laatste. Poeh. Ja, waarhaftig. Een half jaar geleden? Ja, Door tussendoor nog 2 keer verrust. Ziekenhuis. Ik weet nu niet wie je dat allemaal gedaan hebt, maar in ieder geval. Nu ben ik een beetje, dan leeft ze in een soort van roes. ja, schijnbaar wel. Er is toch wel ongekende kracht voor door te gaan. En dan op een gegeven moment dan is ze er fysiek ook niet meer. Ja, Kwam dat op een gegeven moment dan heel hard aan nog bij oog? ja, maar Of is het iets dat wat kan ze ze niet naartoe geest? beschrijven. Nee? Dat is heel onwerkelijk, ondanks dat ze al binnen een jaar weet dat dat eigenlijk aflopende is. En toch kent ze zich dat niet. Dat stelt ze zelf dingen goed. Ik weet ook niet wie dat zit.
Wie hoe door man? Tom. Tom. Was ze op het laatste toes? Ja, toen is gestorven. Iedereen was er? Ja, alleen mijn één dochter die is blijven slapen en dan s'morgens heb ik iedereen gebeld natuurlijk. Hoe was ze er zelf onder? Heel moeilijk, hij wou niet. Hoe je niet gewoon? Nee. Ik wist dat niet aanvaarden dat hem dat gebeurde en dat dat niet meer beter wordt. Maar ja, zo'n vent, er was niks meer van over. 28 dagen niet meer gegeten. We wisten precies wie er moest overleven, hè, want toen was bij de marine geweest, daar waren we altijd trots op. Dus we wisten wel precies wat moet ik waar, wat moet ik nemen. Maar ja goed, als het lichaam niet meer wilt, dan lukt dat ook niet meer. Hè. Maar is dat wel een beetje de reden geweest waarom je het niet los wil laten? Ja, de vechter was? ook, ja, en ons niet los kon laten natuurlijk. Ook het leven niet los kon laten. Want hij had altijd heel hard gewerkt, is 40 jaar postbode geweest. Hij had met 2 jongens, die waren van zo waar, bij ons komen die en gingen die met tuinen doen, boomrooien. Die hebben een eigen bedrijf opgezet. Het zijn eigenlijk een beetje onze zonen ook. Dat was ook heel moeilijk voor hen, voor iedereen eigenlijk. En nog eens wat naderhand ook een eigen bedrijf is gestart. Hadden we zelf ook wel gewild, maar daar was te oud voor. Dus dat gingen we niet meer doen. Is het dan voor ook fijn dat je zo midden in het familiegebeuren kind rond blijven dwarrelen? Ja, ik heb dat Oma blijft aan de gang? Ja, snel opgepakt van, ik ga weer op dinsdag naar de kinderen, want ja, dat ook in een lange tijd ook niet meer gekend, tot, ja, ik was niet meer weg. Ik was nergens meer naartoe, mijn dochter zorgde voor eten, iedereen. Ik heb heel veel vrienden en kennissen en ja, super. Ik heb een super vriendin die me overal met doorheen slept. Wie had ze? Agnes. Agnes? Ja, maar ja goed. Agnes haar man is op vakantie, waarvoor we dus allemaal op vakantie. Ook zo neven mij weggevallen. Dus, maar we zijn altijd samen op vakantie gegaan en ging nog een zoon van haar met. Dus je hebt vullen elkaar? Ja. Eigenlijk één familie.